Hey, Frooet Niet Joa Ik vrij me al zwaar in dit jaar van army. Ik heb het in dit jaar van. Ik ben met mijn vriend hoop dat we dit jaar van en als daar in die moment. En ik weet dat ik heb zwaar grote goede dingen voor dit jaar. En ik vrij me al zwaar te zijn. En dan voor de erwarting wat er wat zijn. Besonders van de plotische mensen wat er wat passeren. Vrij me dus om zwaar te zijn. En ik weet dat God wat erwartung zijn. En ik weet dus dat man plotische mensen wat mijn erwartung zijn. En dat we maar zo leven als de Bijbel zegt dat we leven zijn. En ik weet niet, als de jeugd niet eens meer kast voor dit jaar waar ik heb. En ik van de eerst aan Philippa 1 vers 12 dat zegt, Brüder, dit zijn die woorden wat ik durchgemerkt heb met je hopen het evangelium te verbreiden. En dit schrift Paulus naar een track, maar wat hij zegt van, wat hij heeft durchgemerkt heeft met je hopen dat evangelium te verbreiden. En dat is mijn verlangen voor dit jaar. Dat wat allemaal ik wat durchmerken, dat eerst dat wat mij nur in de God brengt. En dat het wat met hopen dat meer mensen maar van het evangelium hier in maar zien de daar beleven. En dat niks is en de 22e vers dat zegt, wanneer ik hier nog om leven blijf, meint dat voor mij nog meer vruchtbare arbeid. En eerstens dat ik nog om leven zijn, dat ik leef, dat het meint alsof je dat God heeft een ziel, God heeft een plan voor mij. En dus een arbeid eruit voor mij, wat ik doen zal. En ik wil de arbeid wel doen. Ik wil ja, dat ik om leven zijn, dat meint dat dus een arbeid eruit voor mij. En ik wil die doen. En ik wil niet dus leven wie ik leef. Ik weet dat ik leef, dat ik weet God. Wie ik leven wil, wil ik mijn leven in God geven, Gods met God geven en voor die arbeid. Ik heb het laatste jaar ook vele dingen beleefd waar ik de entscheiding kon maken wat ik wil met die doen. Bloos treurig zijn en ontevreden zijn over dat ik zware tijden doorging. Dat ik mij lopen dat God kon leveren om te mij veranderen, dat ik kon daar zo worden als hij mij wil, dat hij mij gebruiken kon. Mijn verlangen is wirklich om te doen en praktisch in de zee dat ik vrij me om mijn ganz steeds gevolgde erwartung zijn en ik weet het erop voor ongevangen en ik zie einfach excited, ik geloof ook wat grote dingen doen en liever deze zware tijden wat weer gekomen. Da bin ich ans heute durch bloß hart mehr an der Armut sein, aber dass die Gott loben schrufen an uns. Und Jeremia 18 Vers 6, du hast Vers gesagt, denk darum, tragst aus der Topstrecke den Leum an seine Hund auf, so hat ein Kind Israeliten an meine Hund. Und ich will gleich die Leute zu sprechen. Tragst ich habe gesagt, Gott hat der hat uns aus Mialis an seine Hund, weil du bist in Mialis, das meint nicht, dass die Kosten nicht stimmen. Ich habe gehört, dass wir wirklich nicht Angst haben, was wir gewohnt sind, aber Menschen darum uns stimmen für uns, aber Gott vertrauen und horchen nach dem, was er für uns Leben hat. Und er wird uns verändern und wir können uns freuen für das, was Gott für uns hat. Und wir sind Gott von seinem Reich, weil wir uns loben und Gott kann uns reden, nicht wie sonst. Een van mijn grootste zielen en verlangen voor dit jaar is dat ik wel Christus allemaal dadelijk kan leren, den Herr der Jes dadelijk kan leren en den Herr der Jes nu een dag niet schuld. En de mensen voor ons te zien en God zien voor aan dus de ganze kroegloop geven. En Philippa 3 vers 10 zegt dat ik wil deze Christus kan leren in de kroeg. Daar ik duidelijk van dood afstem. Ik wil met zien wie de bad dood bekomen worden en zo met arm en dood blik worden. Zo, ik wil God zien hoofd wat Jezus van dood afwierp, terwijl ik bad mijn dood wil ik Jezus allemaal dat ik kan leren. En ik weet dat de hier niemand op, ik wil niemand kennen die niet kan leren van ons. En van Jezus wil ik dus allemaal dat ik kan leren. En den Heilige Geist bist du ganz controle. Ik wil zelfs
alles sprong te doen dat houdt alle niks aan. Zo, ik weet dat God ja ons het verlangen en de derde is het verlangen van ik denk wat ik die wel moet spreken dat als je schreeuwen dan is de Koning 16 vers 9 maar ook dat zij zijn geloof aan en reed van al zijn wonderen. Verhulde zijn Heiligen, ziet en die hart vol vrede, die wordt im Herrn sehen. Vreugd mit dem Herrn en met zijn maag. Ziet zijn Jegen met alle tien. So, weil wir dit jaar dus God loben, God die neemt dus hielp meer aan, en neemt dus mal, wenn God als dat wird, God als dat wird, dat wir den loben. En ons hart vol, dat ons hart wat vol vrede zijn. En dat we waren God zien en alles. En dan wordt van Tribbel, wordt van de schöne Tiden wie zijn, wordt van de schwere Tiden wie zijn. Wir waren God an alles zien. En sie zijn Jegen met alle tien. Wo immer wir sind, alle Tiden. Ich will an Gott in die Gegend leben, das Jahr, weil das beste Ding, was das ist so schön. An Gott in die Gegend leben, und das ist ein sehr, sehr schönes Ding. Und lese das Wort, lese die Bibel. Ab Lyris. Gott wird zu dir reden, wenn du wirst ab Lyris lesen, dann wird Gott zu dir ab Lyris reden. Wenn du wirst ab Stelles, dann redet ab Stelles zu dir. So, lees de Bibel, want die was Gott nicht stand. Wir können Unterschiede reden. Aber das ist eine Wahrheit, wo Gott uns leben wird. Und wenn ich vor der Tiden komme, kämpfen wir. Voll ab in die Knie, wenn dort das für die beste Sieg kriegen kannst. Und der beste Dank kannst, wenn ab in die Knie kommst. Und Gott umweht. Gott, für Gott beten ist, Gott schauen wir. Amen. Ik ga ervaren dat het laatste jaar van wie ook wirklich dat Profeten ans Fleisch auf sein, aber es gibt ein großer Unterschied an uns jetzigen Leben. Und wir lernen Gott viel wieder kennen. Und dann war wir an Wörter bei uns Leute, wo wichtig wie für uns sein. Und wo wichtig anders als wie uns die in für uns. Und ich würde das gerne mit zu sprechen. Fängt mit da war ein Unterschied in dem Leben. En wanneer daar schwere tiden gewoon gebruikt, daarna daar is alles. Aan schwere tiden ook aan schwere tiden. En om werkelijk zien dat dat een onderscheid neemt. God wil hem zijn vrucht dragen. En hier is een vers die zegt. En Jeremia 17 vers 8. De laatste zal zeggen. Een 3 jaar wordt den nus, daar het niet op met vrucht dragen. So, they die für den ganzen Gott hat, den Borat nicht nur die, ja, wir da noch nicht auch mal Völker, so. Halleluja. Ich will den Mut zu sprechen. Sieg Gott. In die Wasch beleben, weil Dinge werden sich verändern. Fängst an den ihnen denken, an den Verstand. Und du aus dem Jahr, du weißt, wie Gott sagt, wird, und er will die auch gebraucht haben, an seinen Weg schaffen. Also.